Okay, 1, 2, 3. Dit is een hele bijzondere ingreep, want een tijger heb je natuurlijk niet elke dag op tafel. En het gros van je werk bestaat er toch uit ja, de gezelschapsdieren, de gezellige dieren, noem ik maar. Dus, maar daarnaast doen we natuurlijk ook wel wat in dierentuinen. Dus panters zijn wel eens de revue gepasseerd, maar de tijger is natuurlijk als koning van de jungle blijft wel het ultieme werk om te doen. Hier ist nicht mehr viel Platz. Is het ook gevaarlijk? Eigenlijk wel. Daarom zijn we natuurlijk niet, dat ik niet in mijn eentje en de tijger onder zeil moet brengen en ook nog eens eventjes moet zorgen dat ik mijn werk goed kan doen. Dus gelukkig hebben we daar een Duits team voor wat de hele anesthesie doet en zorgt dat hij onder zeil blijft. En ook zegt van nu moet je je vingers uit die bek gaan halen. De tand is eruit. Is het goed verlopen? Ja, nou, hij is er helemaal uit. Dus wat dat betreft, in die zin is de operatie geslaagd.